Defensie zorgt uiteindelijk voor het beschermen van dit deel van het Koninkrijk der Nederlanden. En dat doen we langs wat wij noemen 3 taken. De eerste taak is echt het beschermen van ons grondgebied en de belangen tegen elke dreiging van buiten. Het tweede is dat wij bijdragen aan internationale drugsbestrijding. En het derde is dat wij bijstand leveren aan de landen en eilanden van het Koninkrijk. Dat is zowel bijstand in hulpverlening als bijstand bijvoorbeeld aan de politie of andere instanties. Zoals de commandeur net verteld heeft Defensie 3 hoofdtaken. Vanaf deze kazerne voeren we die alle 3 uit. Maar vooral komt het erop neer dat wij als marinierskazerne ervoor zorgen dat alle veiligheidsinstanties en wij zelf goed met elkaar samenwerken om Aruba zo veilig mogelijk te houden. De wereld, zoals we weten, wordt steeds onzekerder. Geopolitieke spanningen, rare beslissingen die er plaatsvinden. En dat zien we natuurlijk over de hele wereld gebeuren, maar dat heeft ook een effect op deze regio. Kijk even achter mij over het water naar de zuidenbuur, een instabiel land wat ook nog eens beïnvloed wordt door andere landen zoals Rusland, China en Iran. En dat betekent dat Defensie nog meer dan vroeger gereed moet zijn voor elke calamiteit, spanning, incident of wat er ook plaatsvindt. En dat doen wij als Defensie in het Caribisch gebied, in het algemeen. Maar dat doen ze hier op Savaneta, de mariniers in het bijzonder. Zorgen dat er veiligheid is in dit deel van het Koninkrijk, maar met name veiligheid is op Aruba. Nou, op 1 mei vieren we eigenlijk ieder jaar als kan dat de militairen op Aruba, de marinierskazerne, samenwerkt voor Aruba met de brandweer, met de politie, met de kustwacht, voor een veiliger Aruba. We openen de poorten van onze kazerne hier vandaag voor heel Aruba om te komen kijken wat we doen, hoe we dat doen en met wie we dat samen doen. En dat doen we om te vieren dat we op Aruba wonen en dat we Aruba veilig houden.